We're gonna prepare a little soup just for my husband. He's a little sick because he worked on something. He as a flare so we're gonna prepare a little soup and then I'm gonna prepare tea. Okay, I'm gonna show you guys. Mensen, zo, de soep is al klaar, dat gaan jullie wezen. Dit is het geworden. Ik heb eentje voor hem gemaakt, eentje voor mij gemaakt. Dus ik ga dit voor hem brengen. Hij is bezig te slapen, mensen. Dus we gaan het rustig nemen. Charles, Charles, Charles. Chai. Ga je soep eten, thee drinken? Lukt het? Wel even afkoelen, toch?